Ja, het is een ontploffing, hè, maar de vlammen vliegen hier naar buiten. Hè. Het is juist... En dat is dat huis op de hoek, langs de fruitwinkel. Eerst huis, maar de vensters vliegen naar buiten. Hè. Ja. Maar je moet ook zien wat vlammen, man. Ik weet niet, normaal zitten daar ook mensen binnen. Ah ja, maar ja, hoorde je daar dus mensen roepen, maar ja, kun je dat niet binnen dan? Сильно ударило. Где это? Пожалуйста. Едет. Хе-хе-хе.